Hallo en welkom bij Camper TV. Fijn dat u kijkt. Wij en de andere camperaars met ons vroegen ons af of je met een lichamelijke beperking nog wel kunt camperen. En zo ja, wat er dan voor aanpassingen nodig en mogelijk zijn. We hebben afgesproken met Mathieu van Asselt, eigenaar van Benica Campers, en hij heeft veel ervaring in het aanpassen van campers. Hij kan ons dus er alles over vertellen. Veel plezier bij het kijken. Mathieu, fijn dat wij hier weer mogen zijn vanmiddag en dat je ons weer wat wijzer wilt gaan maken. Vandaag gaan we het dus hebben over camperen met een lichamelijke beperking. Mensen die wat minder goed ter been zijn, of camperen dan nog wel mogelijk is. Nou, jij kunt ons daar alles over vertellen. Graag. Is het wel realistisch om nog te gaan camperen als je een beperking hebt? Camperen met een lichamelijke beperking is zeker realistisch. Het vergt alleen afhankelijk van je eigen situatie. Vergt het een aanpassing aan de kampeerauto. Maar het kan zeker. En die aanpassingen die doen jullie regelmatig, hè? Steeds meer, al ruim 15 jaar. En steeds meer. Omdat er ook steeds meer behoefte aan is. En het begint bij hele kleine aanpassingen. En het kan gaan tot echt grootschalige aanpassingen. Maar het kan allemaal. En hoe zijn jullie er zo bij gekomen om dat te gaan doen? De oorsprong is eigenlijk heel simpel. Omdat mijn eigen zus in de rolstoel zit. En zo zijn we 15 jaar geleden, enigszins per toeval, op een Italiaans campermerk gekomen. Op een beurs in Italië. En daar zagen we tot onze verbazing aanpassingen. Een brede deur, een lift, aangepaste doucheruimte. Keurig opengewerkt van binnen, dus dat je ook ruimte hebt met de rolstoel. En daar begon het eigenlijk mee. En die camper hebben we toen aangekocht. Helaas 2 jaar later werd hij niet meer gebouwd. En toen zijn we zelf gaan aanpassen. Het is een lang proces en het is een heel leuk proces. En wat erg belangrijk is in dat aanpassingstraject, is dat je er niet instapt met de gedachte, we spreken even een paar dingen af met elkaar en over een tijdje kom ik hem ophalen, aangepast en wel. De bedoeling is dat de weg er naartoe ook leuk is. Want je zult in de tussentijd 4, 5, 6 keer bij elkaar moeten komen om de gedane aanpassingen opnieuw te bekijken, opnieuw te beoordelen en te kijken of je niet een iets andere kant op moet. Om uiteindelijk de aanpassing echt zo te maken zodat je hem zelf graag wil hebben. Dus het is heel specifiek, het is echt maatwerk. Het is vooral heel tijdsintensief. Er gaan ontzettend veel uren in zitten. En niet alleen maar uren in het daadwerkelijk uitvoeren van de veranderingen. Maar ook heel veel uren in voorbereidend overleg, voorbereidend werk. Dingen uitdokteren, op zoek gaan naar andere materialen, andere hulpmiddelen. Van alles eigenlijk. En tussentijds dus vaak bij elkaar komen. Vandaar dat het ook maanden duurt voordat hij uiteindelijk klaar staat. Kan ik daaruit concluderen dat het wel belangrijk is dat je een gevulde portemonnee hebt als je een wens in die richting hebt? Ja, dat is een lastige. Ik denk dat de reden waarom wij eigenlijk een van de weinigen, zo niet de enige zijn op commercieel vlak die dit doet, aanpassingen en ook zo vergaande aanpassingen, is omdat wij er simpelweg niet de hoofdprijs voor vragen. Als je dat wel zou doen, als je elk uur ook echt zou doorberekenen voor het volle tarief, ja, dan wordt het bijna onbetaalbaar. Tenminste wel de mate zoals wij wagens aanpassen. Dan zou je bij wijze van spreken al gauw praten over aanpassingen van meer dan een halve ton. Wij proberen ons te beperken tot om en nabij de 25.000 tot 30.000 euro. Inclusief lift, brede deur, dus ook alle technieken erbij in. Ja, en die materialen die jullie gebruiken, hè, worden die zelf gemaakt hier of bestellen jullie die? Hoe gaat dat in zijn werk? Deels maken wij uiteraard gebruik van bestaande materialen. Bijvoorbeeld een lift. Wij gaan niet een complete lift opnieuw ontwerpen als die al bestaat. In al zijn keurige facettes en technisch helemaal 100%. Maar die lift moet wel gemonteerd worden. Er moeten wel dingen aangepast worden aan de wagen om hem er goed onder te krijgen. Hij moet weer afgewerkt worden. Er moet een brede deur boven komen. Even die brede deur, hè? Ja? Sorry dat ik je onderbreek, Ja? maar moet ik dat dan gewoon zien van die deur die moet breder worden? Er gaat een decoupeerzaag in de zijkant van de camper en dan is die breder? Even heel kort door de bocht, ja. Alleen wat daar weer aan vooraf gaat is dat je vooraf heel goed moet hebben bekeken en bestudeerd, afhankelijk van de wagen waar je mee te maken hebt, of het wel kan en waar het kan. Want je kunt niet zomaar overal klakkeloos een decoupeerzaag inzetten. Maar zodra we weten wat de bedoeling is, dan gaat inderdaad gewoon het mes erin en wordt er een stuk uitgehaald. Eventueel breder gemaakt of de deur wordt zelfs verplaatst en het andere gedeelte wordt weer dichtgemaakt. Daarmee snij je wel een heel belangrijk onderwerp aan, namelijk je kunt niet elke camper zomaar aanpassen. Je moet echt kijken naar met wat voor een camper, wat voor een opbouwsoort heb ik te maken, of het technisch wel kan.
En wat je wensen zijn natuurlijk. Ja, uiteraard. Ja. Als je een camper gaat aanpassen, dan zit je dus in principe ook aan het chassis. Hè? Dat zal natuurlijk ongetwijfeld ook voor het gewicht consequenties hebben. Ook, ja. In hoeverre komt de RDW daarbij om de hoek kijken? De RDW die komt eigenlijk maar op een paar punten om de hoek kijken. Namelijk op het moment dat je aanpassingen maakt aan een kampeerauto voor het rijden, het anders rijden met de camper. Dus als iemand die zelf een handicap heeft ook achter het stuur wil zitten om te rijden, dan krijg je aanpassingen die moeten daarna door de RDW worden gecontroleerd. Er komen ook aantekeningen van op het kentekenbewijs. Een tweede aspect is op het moment dat je in het woongedeelte fixatiepunten in gaat bouwen voor een rolstoel. En als je daar tijdens het rijden ook officieel wil blijven zitten in die fixaties, dan moet dat ook een extra keuring door de RDW krijgen. Alle andere aanpassingen hebben we de RDW niet voor nodig, maar die moeten uiteraard wel goed worden uitgevoerd. Als je dus aanpassingen aan het doen bent of al gedaan hebt, dan zal dat ongetwijfeld ook consequenties hebben voor het gewicht. Moet je camper daarvoor opnieuw gekeurd worden dan? Nee, daar hoeft de camper niet opnieuw voor gekeurd te worden. Je moet er alleen wel rekening houden dat je camper na de aanpassing een ander gewicht heeft dan wat het origineel was. En is dat meer of minder? Dat is over het algemeen meer. En het meergewicht zit hem eigenlijk voornamelijk in de lift die wij eronder monteren. Want die weegt uit zichzelf al bijna tussen de 250 en de 300 kilo. Dan heb ik het over een cassettelift, zoals we het hier achter ook zien. Aan de andere kant gaat er ook veel uit. Er wordt vaak een deel van de meubels gaat eruit, een deel van het bed gaat eruit, een deel van een koelkast gaat eruit. Dus je zult ook kilo's verliezen, maar dat weegt niet op tegen de extra kilo's van de lift die eronder komt. Dus je wordt gewoon zwaarder? Je wordt zwaarder. En dat betekent ook dat het belangrijk is om te kijken naar een kampeerauto die in de basis niet te zwaar is. Want voordat je het weet ga je over die 3500 kilo heen. Ja, maar dat was inderdaad mijn vraag. Is het dan nog wel realistisch om met een camper die tot 3500 kilo mag gaan? Hè? Vaak zul je misschien als mensen met een beperking wat extra's meenemen, zoals bijvoorbeeld een rolstoel of een rollator of een scootmobiel, want dat weegt natuurlijk ook allemaal. Ja. Is het dan nog wel realistisch om bij een camper tot 3500 kilo aan zoiets te denken? Het kan wel. Je zult wel heel specifiek per situatie moeten kijken hoe je uitkomt. En in sommige gevallen, zeker als je dan ook nog met meer mensen zou willen gaan, en met extra bagage en de lift erbij in, ja, dan zul je een keuze moeten maken dat je gewoon echt over die 3500 kilo heen gaat. Maar je hebt ook andere situaties, zoals een andere wagen die we momenteel aan het verbouwen zijn. Die is uit zichzelf vrij licht, komt niet boven de 2800 kilo uit. Tel daar de lift bij op. Een beetje andere dingen er nog bij. 2 personen is puur voor 2 personen. Ja, die redden het prima onder de 3500 kilo. En die aanpassingen, doen jullie die alleen bij nieuwe campers? Of kunnen mensen ook met een camper die ze al hebben, zeg maar, hier komen en met de vraag om aanpassingen te doen? Doen jullie dat ook? Ja, in principe wel. Want het uitgangspunt is hier al 25 jaar, alles kan. Dus ook een oudere camper, ook een ander merk. Het kan allemaal aangepast worden. Overal zijn mogelijkheden voor. Waar je alleen wel heel realistisch naar moet kijken is, want we hadden het net over de kosten. Het ene merk is steviger dan het andere, de bouw. Dus bij het ene merk kun je bijvoorbeeld een brede deur makkelijker inbouwen of een lift makkelijker onderbouwen dan bij een ander merk of een ander chassis. Uiteindelijk zal het allemaal wel kunnen, maar dat betekent soms dat je misschien wel voor 4.000, 5.000, 6.000 euro meer moet verbouwen of verbreken of veranderen aan een wagen om een soortgelijk eindresultaat te krijgen. Dus soms moet je ook afvragen hoe verstandig is het om op een bepaalde wagen kost wat kost een aanpassing te zetten. Is het niet verstandiger om naar een andere wagen te kijken, altijd niet een tweedehands of een nieuwe, en daar dan die investering op te doen. Maar dat zijn dingen die worden altijd uitgebreid besproken met elkaar, zodanig dat je uiteindelijk daar je eigen afweging in kunt maken, ook financieel gezien, om bij het gewenste eindresultaat te komen. Ik durf het bijna niet te vragen, maar zouden we even een kijkje mogen nemen in zo'n aangepaste camper? Tuurlijk, we gaan even kijken. Leuk. Nou ja, laten we beginnen bij het belangrijkste gedeelte, namelijk hoe kom ik met de rolstoel de camper binnen? En daarvoor heb je verschillende mogelijkheden. Namelijk een lift. En die heb je dan in verschillende varianten. Dit is een lift die wij vrij vaak monteren. Omdat het een hele prettige, een zeer stevige lift is. Waar eigenlijk elke rolstoel prima op kan. Op een veilige manier. De lift gaat naar beneden. Klepje keurig, veiligheidsklepje naar beneden. Je gaat er met de rolstoel en al op. En vervolgens, het klepje gaat weer dicht. En de lift gaat omhoog.
En gaat vervolgens tot aan boven. En van daaruit, nu ben je gelijkvloers, van daaruit kun je met de rolstoel zo door naar binnen toe. Vervolgens zie je hier ook al een brede deur. Want zonder brede deur dan wordt het ook moeilijk om de camper binnen te komen. Dus van hier gaan we naar binnen en dan kunnen we binnen verder kijken. Wat je hier binnen ziet, het eerste wat opvalt is meer ruimte dan gebruikelijk in een camper. Puur omdat hier de meubels die hier anders zitten, de grote koelkast die hier anders zou zitten, weggehaald. Allemaal aan de kant. Dus hier heb je ruimte om ook met de rolstoel te kunnen manoeuvreren en te kunnen draaien. Wat je ook ziet hier in de vloer is een verzonken 4-punts fixatiesysteem om de rolstoel officieel vast te kunnen zetten, ook voor tijdens het rijden. Wij verzinken dit bewust in de vloer, dat je niet er zelf overheen struikelt. Dus dit is natuurlijk veel veiliger op deze manier. Voorin, naast de draaibare stoelen, is bij dit model een automaat. Met ook aan het stuur de handrem en handgas. Dus iemand die zelf in een rolstoel zit, die kan met deze wagen ook rijden. Mits die daar natuurlijk het rijbewijs voor heeft om te mogen rijden. Hier zie je de aangepaste besturing voor iemand die in een rolstoel zit, om ook te kunnen rijden. Deze hendel is om gas te kunnen geven met de hand in plaats van met de voet. En deze hendel is om te kunnen remmen met de hand in plaats van met de voet. Wat je hier naar achteren toe nu ziet, is dat we ook hier proberen de ruimte zo ver mogelijk open te maken. De badkamer, het toiletgedeelte, is open. Dus daar kun je met de rolstoel makkelijk naartoe. Je kunt makkelijk een transfer maken en weer terug de rolstoel in. Vervolgens proberen we het bed zo toegankelijk mogelijk te maken. Lager, 50 centimeter, dat je ook vanuit de rolstoel het bed in kunt schuiven. En vervolgens zie je nog waar ik nu op sta, is een grote vlonder. Wat wij in veel gevallen doen is, wij halen eigenlijk grofweg een deel uit de campervloer en we integreren een grote douchebak met een vlonder er vervolgens weer overheen, waardoor je eigenlijk een mooie doucheruimte creëert waar je het gordijntje dicht kunt schuiven, al dan niet met een zitje waar je dan keurig op kunt zitten en je ook vast kunt houden. En vervolgens kun je hier dus gewoon keurig douchen, je helemaal klaarmaken. En daarna gaat het gordijntje weer aan de kant. En je kunt die ruimte weer benutten als open ruimte voor andere dingen. Dat is wel een heel belangrijk punt bij aangepaste wagens. Je moet proberen de ruimte zo functioneel en soms ook dubbel te kunnen gebruiken. Misschien een leuk idee, Erik. Ga jij maar eens even op bed liggen. Dan moet je je voorstellen, jij ligt op bed. Je bent hulpbehoevend. Wilma die wil jou gaan verzorgen. Alleen als je zo laag ligt, is dat niet prettig voor Wilma. Dus wat doen we dan? We halen het bed omhoog. Want dan kan Wilma jou veel beter verzorgen. Nou, dit lijkt mij op zich een prachtige hoogte om verzorgd te worden. Afhankelijk van degene die jou helpt uiteraard. Het is een heel sterk systeem. Want dit systeem hebben wij gekoppeld aan de hydraulische poten van de auto zelf. En die mogen per poot 300 of 3000 kilo hebben. Dus je hoeft je geen zorgen te maken dat je hier naar beneden valt. Ja, zoals je ziet kan ik ook zelf het bed bedienen. En dat gaat door middel van een app. En tegenwoordig gaat bijna alles via een app. En dit is de app van het level systeem van de camper. En daar kun je een optie aan toevoegen. En de optie is in dit geval het bed. Dus ik ben niet afhankelijk van iemand voor in de camper die een knop voor mij hoeft in te drukken. Ik kan ook zelf het bed omhoog en omlaag bewegen. En dat is natuurlijk hartstikke handig. Wij hopen dat u onze video's interessant vindt. Als u meer van ons wilt zien, dan kunt u abonneren op ons YouTube kanaal. En dat is natuurlijk helemaal gratis. Dan ziet u iedere week een nieuwe video van ons. Abonneren doet u door op de rode knop rechtsonder te drukken en daarna op het belletje. Dit is een ander voorbeeld van een aangepaste camper. Bij dit model hebben wij er bewust voor gekozen om niet met een cassettelift te werken die in de bumper verdwijnt. Maar met een kolomlift waarbij de kolom naar buiten komt. Gaat ook weer hydraulisch. Zo. En van hieruit gaat hij dan uiteraard weer naar beneden. Deze gaat helemaal tot aan beneden. Wat je hier ziet is dat hier wordt de persoon met een handicap in dit geval, wordt hier met rolstoelen al op deze beugel ingeklemd. Dat kan hij allemaal zelf doen. En vervolgens gaat hij ook keurig op de app, kan hij met zijn rolstoel weer naar boven toe.
Als die hier op deze stand is, zwaait hij zichzelf naar binnen toe met de rolstoel. Dat is helemaal hier met dubbele zwenkarmen gemaakt dat hij zo naar binnen kan. Oh, moet ik even de goede weg gebruiken. Zo. Even de zwenkarm, sorry. Zo. Kijk, en dan draait hij weer keurig naar binnen toe. En op die manier komt hij met de rolstoel naar binnen. De reden waarom wij bij dit model voor een kolomlift hebben gekozen in plaats van de cassettelift is omdat dit een model is met één groot bed aan het plafond. Dit bed komt 's avonds helemaal naar beneden. Maar om dat laatste stuk te kunnen overbruggen om voor degene in de rolstoel ook goed zijn bed in te kunnen komen, kan die ook weer met behulp van deze kolomlift dit stuk van binnenuit, een halve of zelfs een meter hoger, zich verplaatsen, het bed in. En daar weer uit uiteraard. Deze is ook specifiek gemaakt op de wensen van deze eigenaren. Mathieu, ik wil je hartelijk bedanken voor wat je vanmiddag aan ons verteld hebt allemaal. En ik moet zeggen, ik zie het helemaal zitten voor de toekomst. Mocht het ooit zo worden dat ik minder te been word. En vooral dat gedeelte dat Wilma mij gaat verzorgen. Daar kijk ik natuurlijk naar uit. Daar was ik er bang voor, maar je weet in ieder geval nu dat alles kan. Dankjewel. Graag gedaan. En zo zijn we weer een stukje wijzer geworden. En u hopelijk ook. U heeft gezien dat camperen met een beperking helemaal geen probleem hoeft te zijn. Het is ook een goed gevoel om te weten dat camperen niet hoeft te stoppen op het moment dat je iets minder goed te been bent. En dat biedt hoop voor de toekomst. Natuurlijk wensen wij dat iedereen zo lang mogelijk fit en gezond blijft. En dat lijkt mij een mooie afsluiter van deze video. Vond u de video leuk? Geef dan even een duimpje omhoog. Hartelijk bedankt voor het kijken en we zien u natuurlijk graag weer terug bij de volgende video. Tot ziens!